En maar dat verlies die Cambuur hem juist zelfs te kwart in Dordrecht. Want de Ljouters kregen een legio kansen om de wedstrijd in het veld te beslissen. Mooie vrije trap weer van Ozan Turk die het ons keerlijk maken werd. Toch Stef Doudé, de keeper van Dordrecht. Ek Dordrecht die wel eens wat, maar de spits Cecilio Lopez. De gevaarlijkste onvaller van Dordrecht. Maar hier is ook een keeper die er wel wat van kent. Marco Bizot. En zo bleurt 0-0. En is Cambuur de betere ploeg. En gaat hier de keeper Stef Doudé verschrikkelijk in de fout. Speelt hem samen voor hem van Erik Bakker. Die vindt aan de linkerkant Melvin de Leeuw. En die leidt hem aan naar Martijn Barto. En die zet Cambuur in de 15e minuut maar zijn eerste competitiedoelpunt op een vastsprong. Matig keeperswerk zelfs, maar goed uitspelen terug Cambuur. De Leeuw naar Barto. Die wacht het nog eventjes. Maar hij prikt hem er keurig in. En zo staat Cambuur na een kwartierspieling terug op een 1-0 vastsprong. Martijn van der Laan, de centrale verdediger. Creëert hier zelfs deze mogelijkheid. Maar een prachtig schot op de latten. Maar hij gaat er net in. En dat is wat symptomatisch voor Cambuur Justerjong. Mogelijkheden genoeg, maar benutten. Dat is punt 2. Hier weer een onval over de linkerkant via Bob Schepers. Barto vrij in het centrum. Schepers pakt nog een paar meter en besluit aan te zitten. En dan stuit het er op keeper Stef Doudé. Al lezen naar Barto hier naar alle gedachten de 2-0 bezitten. En hier komt er weer de volgende onval van de Ljouters. Vosselman bij de voorzet en het intikkerke van Barto. En die gaat er op curieuze manier echt net in. Ja, het wie wat symptomatisch van Cambuur Justerjong. Legio kansen, maar doelpunten 14 te min. De tweede helft dan. Maar een prachtige onval van Cambuur. 1, 2, 3, 4, 5 schieven. Het is Bakker die de bal bij Van der Heijden brengt. En maar een sneaky schot weet hij haast de 2-0 te forceren. Dan hier de wedstrijd spelen West. Maar nou hing het er nog altijd de dreiging van de liekmaker hoe deze wedstrijd heen. En die komt er dan nek. Het net goed voor het koppen van Vosselman. De omhaal van Rijsdijk. En die brengt de bal bij Beugelsdijk. Linkervleugelverdediger notabene. Nou, de goal is zo lelijk dat hij eigenlijk in het tellen moest. Maar hij telt vol. En Beugelsdijk zet Dordrecht in de slotfase op een 1-1 lieke staan. Bizot zit er eerst nog bij. Vierde paal komt hij nog een keer op de halve van Beugelsdijk. Maar hij telt en het is 1-1. En het zou al hier nog slimmer worden voor Cambuur. Maar eerst is er mogelijkheid van Melvin de Leeuw. Uit een corner van Ozan Turk wordt van de lijn hellen. Trots Hanti Hulst. En zo zucht het publiek van Dordrecht de eigen ploeg nog één keer in de onval lopen. Het is ondertussen de blessuretijd. En daar gaat hij onderuit. Kevin Tano oer de knibbel bij Vosselman. Die krijgt Giel en de straf is duidelijk een penalty. En dan is het verzeld Cecilio Lopez die ter wordt hier maar wit. En hij zet de Einstein Dordrecht Cambuur 2-1 op het scorebord via deze penalty. We zijn met allemaal mannen voor de bal en ja, op dat moment probeer je in alle macht zeg maar, terug te lopen en op te houden tot het moment dat je zeg maar, rugdekking krijgt. En ja, op dat moment maak ik een verkeerde keuze en krijg me een penalty tegen. Als je 10, 15 kansen krijgt in de wedstrijd, dat is best wel aardig. Alleen dan mag ze beslissen. Nou ja, klaar. Net in, eigen schuld, dikke bult.